De Lauwe Zeewei tussen Dokkum en Midselwier is van maandag 2 mei tot en met vrijdag 20 mei afsletten voor al het autoverkeer. De tussenlaag en de deklaag worden voortvreesd en daarna op en nij ombracht. Dat is nogal een put. Het had eigenlijk best wel wat impact op een jouwing. Ook omdat het hier in het noorden is en de ontsluiting is hier iets beperkter dan in het midden van de provincie. De omleiding via Holwert stiert duidelijk onjoen. Al is de vraag of mensen die broeken gaan of dochs voor de sluiproute kiezen. In de nacht van Jochen, Sien en Overmaaien is de rotonde bij Midselwier dicht. Om de oerlijst zo behind mogelijk te houden. De dik zelfs is dus 3 weken lang dicht. Die 3 weken, dat komt ook niet alleen naar asfalt west, dan hiet misschien wel in 2 weken kennen. Maar er wordt ook bermverhurring omgebracht langs de dik. En er komen bij de recreatieplakken worden middengeleiders online. Zodat het links afslaan net meer fysiek mogelijk is. De dik wordt vernijd en breder maken. Links afslaan, vanuit de recreatieplakken de dik op, wie officieel al net mogelijk. Toch een middengelierer, maar de dik een stuk veiliger worden. De afslagvakken die zijn eigenlijk te kwad en te smal. En op een stroomweg, 100 kilometer dik, dat dan auto's die aan beide kanten voorbij gaan, wie net veilig.